ben Amal Hermuz van de Hairstyles Spanje. Ik heb hier voor het eerst bij mij een nieuwe vrouw, een mooie vrouw, Vinnie van Zanten. Vinnie van Zanten, wie bent u? Ik kom uit Nederland en ik ben ontwerpster van badkleding en sportkleding. Was ik. Ik ben nu gepensioneerd. En ik ben hier vandaag voor het eerst, dus kijken wat het wordt. Ja, dus vandaag voor het eerst, ze wordt onze model en ik wil jullie laten zien haar haar. Ik ga even draaien. Als je ziet, ze heeft heel lange haar, maar echt heel stijl haar en ze wil graag krullen in het haar. Wij gaan jullie vandaag laten zien hoe gaan wij de krullen maken. Ik heb de machine bij mij en dat is deze. Ik ga je laten zien. Om te beginnen, wat we gaan doen is eigenlijk deze krullen moet je naar achteren doen en die kant ook naar achteren. Dus het beginnen wordt dan hier. Dus als wij, ik ga draaien. Ja, dus we gaan eventjes vierkant. Dus ga je laten zien hoe we gaan dit haar doen. Dan starten van hier. Dus we moeten niet echt heel kleine krullen, maar heel kleine, niet te kleine krullen. Dus hier. Dan ga je dit starten naar die kant. Dus dat gaan we beginnen. Onze kant is deze naar die kant. Wat ik ga doen is hier eigenlijk pak het haar. Dan ga ik eerst de scheiding doen. Dan starten we van de onderste laag. Want wij willen echt volume maken met onze krullen. Dus pak de haar. En dan naar boven. Hier. Dus ga ik de eerste laag krullen maken, dan naar de tweede laag. Dat een beetje beweging en volume in het haar komt. Dus ik start van deze. Dus we gaan nu starten. Dus ik ga deze haar zo draaien. Los. Dan hebben we al de kleur in. Dan gaan we de tweede en dit gaat heel snel. Zie, dan pakken we het tweede passé. Hetzelfde doen. Het draaien. Hele mooie leuke kleur. En nou gaat Winnie alle vriendinnen. Het is mooie weer hier in Spanje. Ja, lekker. Dus zo draaien. En dan draaien we het haar. En 2, 1, 2, tot 10 en dan losmaken. Dus heel mooie, leuke rollen. Dus je gaat het haar hier. En draaien. Dan tel je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En los het haar. Dit is de eerste laag. Dan gaan we gelijk naar de tweede laag. Dus wat van deze laag hier. Deze scheiding. Deze weer. En dit zo. Dus wij starten van deze laag. Wij starten hier. Als je ziet, ik neem een grote passés, want ik wil echt meer volume maken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Anders gaat het op haar. Het is een hele mooie, leuke kleur. Heel makkelijk te doen. En het blijft echt minimaal 6 uur zitten. Tot 12 uur, zie je? Zo. 2, 3. Dan ga je tillen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dan laten we het haar los. Zie je? Een hele mooie krul. Deze. Het moet niet echt krullig zijn. Een beetje los krullen staat leuk bij je. Ja, Ibiza. Ibiza style. Hoe voel je nou dat je gepensioneerd bent? Pak je deze kaart. En echt heel makkelijk. Je ziet hoe mooi het wordt, het haar.
resultaat. Heel leuk, heel makkelijk. Leuke krullen op die Insta-krullen, sexy krullen. En loslaten. Dat is echt goed mooi. Een beetje. Eerst gaan we allemaal in de maken en daarna maken ze het een beetje los. Ja. Als je ziet, ik doe eigenlijk hier krullen en hier en nou deze in het midden. Dus elke keer pak ik het krullen, een stukje haar en doe ik in het midden. Serieus? Oh mijn god, ja? Ik weet het ook met mijn haar. Ja, zus, ja. Oh, ook heel erg aan mijn haar. Zo, serieus? Hard. Ja? Ja, om mij te pesten. Serieus? Nee, dat vind ik mij niet. Dat is zo kinderachtig. Ja. Ik bedoel, kan. Oh. Dat vertelde je. Werkt ze nog steeds op kapster? Nee? Maar ik heb wel 30 jaar. De kleur is zo mooi. Ja, deze is de laatste. Nou gaan we de voorkant doen. Ja, als je ziet, dit is de resultaat geworden voor de krullen. Deze zou ik in schrappen doen. Dat is mooi. Dus deze gaat naar achteren. En die andere gaat naar de andere kant, dus tegenoverliggend. Dus het haar wordt niet in haar gezicht, zie je? Dan gaan we naar die andere kant. Ik ga even draaien. Dan ziet u wat. Zie je? Dus hier hebben ze mijn haar aan deze kant. Dus wij gaan 2 doen. Deze 1. Hier. Deze hoort bij deze. Dus we gaan nog steeds hetzelfde richting doen. Mooi kleuren. Deze is de tegenoverliggende, dus we gaan eigenlijk het haar draaien naar de andere kant toe. Zie je? Heel mooi en heel leuk, zie je? Wacht even. Zie je wat ik doe? Ik herhaal het, dan ziet u het beter. Ik ga het zo doen. Draaien, draaien. En nog een keer draaien. En komt zie je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dan laat je het los. Zie je? Dat is precies de tegenoverligging. En naar deze hetzelfde. Dus deze gaat pakken en draaien naar die andere richting. Zo. Mooi. Deze wordt een beetje. Dat is alles. Dus zie je? Als je ziet, dit is de resultaat geworden.
krijg hier en daar een paar puntjes, maar dat is nou niet helpen. Ik kan er wel een beetje extra daar. Maar ik ga je nu laten zien hoe je de haar... Oké, ja. Ik ga deze uithalen. Ja. Ik ga je eerst aan Winnie laten zien dat haar, want ze hebben het nog niet gezien natuurlijk. Dit wordt pijpenkrul genoemd. Nou, we gaan die pijpenkrullen dus losmaken. Ga ik jullie laten zien. Om dit los te maken, je moet niet hele haar losmaken, dat is zonde. Dus ik ga starten los te maken hier. Zie je? Als wij beginnen, hier, ja? Dus een heel klein beetje die haar losmaken. Niet alles is zonde van het haar. Pak je deze pijpenkrullen en een heel klein beetje. Dat is de laatste mode. Dan heb je krullen, maar een heel klein beetje bewegen. Zie je? Een klein beetje. Dus ze zijn los, maar niet te los. Dat is heel mooi. Dat is de fashion. Wild. Je houdt van wild. Ja, wild women. Winnie van Zanta. Zie je? Het is echt, ja, wat gebeurt er nou, zie je? Je krijgt echt een leuke, mooie krullen. Zie je? Een klein beetje losmaken, dan heb je een beweging. Je kan ook zo, en je kan ook zo trekken. Dan heb je los krullen, maar niet te wild. But actually, Winnie houdt van wild. Het is echt heel leuk. Echt mooi. Echt mooi. Zie. Dan verlies je de beweging niet, dan heb je verloren het haar. En Winnie, wat denk je? Ja. Zie je, dan heb je een beweging. En hoe meer dat je het voor openmaakt, hoe meer bloem je krijgt. Dan wordt het haar niet los. Zie je? Okay, Winnie, almost ready for the party. Okay. Ja, en dus... Zoals u ziet, wij zijn hier terug met Winnie van Zanta uit Nederland. En dit is het resultaat geworden van het kleur en van het haar krullen. Het is heel mooi geworden. Ik ga even de stoel draaien, dan kan u even het resultaat zien. Dat is een hele mooie blond kleur geworden. En leuke krulletjes gedaan. Voor vanavond, zij gaat uit met de vriendinnen. Dit is het resultaat geworden van Winnie. En wij zijn als Vivian Hair Design heel erg blij met haar haar. En we gaan even vragen aan Winnie. Winnie, hoe voel je met die haar? Ben je blij met die haar? Ja, ik vind het een hele mooie kleur en ja, mooi gekruld, goed gestyled. Ah, dat is ook tevreden. Dankjewel, Livia. Doe je wat zeggen tegen iedereen daar in de wereld? Ja, als je eens een leuke kapper zoekt die doet wat je wilt en legt uit wat je wil, krijgt de kleurenkaart en dan komt het voor elkaar bij Vivian Hair Design. Dankjewel, Livia. Dankjewel, Winnie van Zanta uit Nederland. Bedankt dat u bij ons bent geweest. En fijne dagen. En dankjewel. Bye bye. Bye bye.